even in ons bidden en ja, mogen de Heer ons helpen en leiden als wij zijn woord nu samen gaan openen. U ziet op het bord Johannes 6 vers 35 is de basistekst van morgen voor deze preek. Nu, we lezen in de 4 evangeliën in de Bijbel dat Jezus Christus vele wonderen deed. Hij deed blinden zien, hij deed doven horen, hij liet de stommen spreken en nog zoveel meer. En al die tekenen, die wonderen waren bewijs dat hij God was en is. Er is echt slechts één wonder van Jezus dat verteld wordt in alle 4 evangeliën. Dus dit één wonder dat verschijnt in alle 4 evangeliën, enkel één. Dat is de wonderlijke spijziging. Jezus gebruikte 5 kerstbroden en 2 visjes om voedsel te geven aan 5000 mannen, dus vrouwen en kinderen. En daarover lezen wij in het begin van Johannes Evangelie, hoofdstuk 6. We hebben dat niet voorgelezen, anders zou de tekst te lang worden. Nu, voor diegenen die notities willen maken, de referenties in de andere evangeliën zijn als volgt. Ook vinden wij deze gebeurtenis in Matthäus Evangelie 14, vers 13 tot en met 21. En ook in Marcus Evangelie, hoofdstuk 6, vers 30 tot en met 44. En ook in Lucas Evangelie, hoofdstuk 9, vers 10 tot en met 17. Maar het is het enige wonder dat in alle 4 evangeliën, wonderen van Jezus bedoelt ik wel te verstaan. Kruisiging, opstanding en al de rest staat in alle 4, maar wonderen die Jezus zelf gedaan heeft. Volledig. En bij de wonderlijke spijziging gaf Jezus mensen eten. Hij kwam hen tegemoet in hun nood. Maar natuurlijk, de mens is meer dan slechts een lichaam. De mens is in feite een ziel met een lichaam. Ik weet niet of u uzelf zo beschouwt. Dat is de essentie. Mens is een ziel met een lichaam. Het lichaam is soort de versiering van de ziel. Dat is de bedoeling dat ze in harmonie zijn. Nu door de zonde en de dood zijn ze niet meer in harmonie. En ze groeien wat uit elkaar met de jaren. Dus iemand die echt met de Heer wandelt tot in oudere jaren, tot in grote leeftijd. De ziel wordt sterker en sterker en het lichaam wordt, dat takelt af natuurlijk. Dus door de zonde groeien die 2 uit elkaar, maar er komt een wonderlijke weervereniging op de laatste dag voor gelovigen. Nu, de Heere Jezus gebruikt dit wonder ook als een inleiding tot een gesprek over wie hij is en wat hij doet. In Johannes 6 vers 35 spreekt hij de woorden, ik ben het brood des levens. En hij zegt, een mens heeft voedsel nodig voor het lichaam. Maar een mens heeft ook nood aan geestelijk voedsel voor de ziel. Dat is ook zo voor u persoonlijk. Uw lichaam heeft voedsel nodig, maar u heeft ook een eeuwig ziel. En die ziel heeft geestelijk voedsel nodig. Voedsel voor het lichaam, voedsel voor het ziel. De Heere Jezus geeft dit geestelijk voedsel. Dit geestelijk voedsel verzadigt de ziel en geeft het echte leven, het eeuwig leven. Nu deze gezegde van de Heere Jezus, ik ben het brood des levens, dat is ook de titel van de boodschap van morgen. Vandaag, wij als gemeente, wij
ja, wij herstellen een traditie als het ware. We doen een gemeente lunch na de dienst nu. Om ja, verschillende redenen is dat ja, onderbroken en het is een aantal jaren geleden sinds we dat gedaan hebben. Maar het is een goede gewoonte om samen aan tafel te zitten. Voor een maaltijd of voor een kopje koffie trouwens. Waarom aan tafel delen wij met elkaar? Aan tafel spreken wij met elkaar. Aan tafel luisteren wij naar elkaar. Jezus, hij gebruikte iedere gelegenheid om het evangelie te delen. Dat zien we in de evangeliën. En hij wilde geestelijke gesprekken voeren. En hij deed het vaak tijdens een maaltijd. We lezen verschillende keren over de Heer Jezus aan tafel met mensen. En vooral valt dat op in het evangelie naar Lucas. In de voorbereiding vond ik tenminste 9 keren dat wij iets lezen over de Heer Jezus aan tafel. Een gesprek. Ik ga die niet allemaal uitleggen, maar ik kan die wel noemen. Het is een grote feest van Levi, een andere naam van Matthäus, de apostel Matthäus, toen hij tot geloof kwam en hij organiseerde een grote feest in zijn huis, Lucas 5, vers 27 tot en met 32. Dan was een gesprek in verband met vergeving in het huis van Simon de Farizeeër. Dat is in Lucas 7, vers 36 tot en met 50. Dan is ook een ander gesprek in het huis van een andere Farizeeër. Lucas 11, vers 37 tot en met 54. Dan is een maaltijd in het huis van een leider van de Farizeeën. Van de Farizeeën, Lucas 14, vers 1 tot en met ongeveer 35. Dat gesprek. Dan we lezen dat Jezus met zondaars en tollenaars aten op weg naar Jeruzalem. Lucas 15, vers 1 en 2. Volgende, hij was ook gast van een zekere Zacchaeus, een tollenaar die tot geloof gekomen was. Voedsel wordt niet daar specifiek genoemd, maar hij ging bij hem thuis en dus we kunnen voorstellen dat eten en drinken naar alle waarschijnlijkheid bij was. Dat is in Lucas 19, vers 1 tot en met 10. Dan was het gesprek tussen Jezus en zijn apostelen bij het instellen van het avondmaal. Het Paschafeest was wat zij vierden als Joden. Dat is in Lucas 22, vers 7 tot en met 38. Dan er was ook een gesprek met 2 discipelen. We weten de naam van 1 van die discipelen, maar 2 waren op weg naar een plaats Emmaus. Na de opstanding van Jezus, hij ging bij hen binnen. Hij deelde een maaltijd. Lucas 24, vers 28 tot en met 35. En dan ook na zijn opstanding in Jeruzalem met zijn discipelen. Lucas 24, vers 36 tot en met 43. Nu, we zouden veel meer kunnen vertellen over al die gebeurtenissen. Ik wil dit gewoon benadrukken. Jezus zat vaak aan tafel. Hij maakte de gelegenheid om een geestelijk gesprek te voeren. Nu, als we even nadenken. Wat is een van de basisbehoeftes van de mens op lichamelijk gebied? Er zijn enkel 3 in feite. We hebben lucht nodig om in te ademen natuurlijk. Water nodig om te drinken en voedsel om te eten. Dus eten en drinken, dat zijn belangrijke gedeeltes van het leven. Dus het is niet voor niets dat de Bijbel heel veel heeft om daarover te vertellen. Het is alsof de Heer
dat zo wilde benadrukken in zijn woord, dat door de Heilige Geest opgeschreven werd, door middel van menselijke schrijvers weliswaar. Of de Heere, hij wilde het benadrukken. Ja, de mens heeft eten en drinken nodig. Nou, ik heb absoluut geen cijfers hier, maar ik vermoed een groot deel van onze economie hier aan de kust. Right, rondom de horeca. Dat is ook niet voor niets. Waarom komen mensen naar de zee? Wel, kan om verschillende redenen zijn, maar voor een stukje eten en drinken samen. De ziel heeft diezelfde behoefte. Geestelijk voedsel wel te verstaan. Niet voor niets door de ganse Bijbel heen is dat een onderwerp dat terug te vinden is. Nu wat misschien minder opvallend is, maar toch wonderlijk, hoe vaak maaltijden momenten waren van openbaring. De Heere wilde iets duidelijk maken. Denk aan de 3 bezoekers aan Abraham en Sarah, Genesis 18, vers 1 tot en met 15. Die 3 bezoekers, zij wilden de boodschap herhalen dat Abraham en Sarah een kind zouden krijgen en dat ook Sarah de moeder van dat kind zou zijn. Denk aan het instellen van het Paschafeest in Exodus 12, 1 tot en met 28. Of de voorziening van de kwartels en mannen in de woestijn, op de woestijnreis, Exodus 16. We hebben een stukje van gehoord ook vanmorgen. Denk aan de bovennatuurlijke voorziening van voedsel voor de profeet Elia. 1 Koningen 17, eerste 16 versen. Denk aan de 2 voedselverbonden wonderen in de bediening van de profeet Elisa. 2 Koningen 4, 1 tot en met 7, 2 Koningen 4, vers 38 tot en met 44. Dan al de maaltijden die koningin Esther bereidde voor de koning Ahasverus, of ja, Xerxes noem ik hem. Dat was ook zijn naam, is gemakkelijk om uit te spreken, dus zo noem ik hem. En voor Haman, die wilde de Joden vernietigen. En de Heere gebruikte Esther om dat plan te dwarsbomen. En denk aan al de verwijzingen, zoveel, ik hoef die niet allemaal te noemen, verwijzingen naar eten en drinken in het boek Spreuken. En vanmorgen mijn tekst, wel ja, de tekst zegt het een beetje zelf. Jezus zei hier, ik ben het brood des levens en wie tot mij komt zal beslist geen honger hebben. Honger heeft met eten te maken, dat is daar. En wie in mij gelooft zal nooit meer dorst hebben. Wel, dat heeft met drinken te maken, geen dorst meer. Dus er is ook een verbinding in deze tekst hier. Nu, de luisteraars verstonden hier de woorden van Jezus absoluut niet. Hun reactie op de wonderbare spijzing en de woorden van Jezus die daarop volgden, wel, dat vinden wij onder andere in vers 34. En ze zeiden dan tegen hem, Heere, geef ons altijd dat brood. Jezus had het over het brood dat uit de hemel gegeven werd. En het brood van God wordt ook gebruikt hier in vers 33. En wat dachten zij? Oh, ze dachten aan voedsel voor het lichaam. Ah, dat is leuk. Iets dat wij kunnen eten. En we krijgen nooit meer honger. Dat is praktisch. Ja, geef ons altijd dat brood. Jawel, dat is wat we nodig hebben. Dat is niet wat Jezus bedoelde natuurlijk. En zo gaat hij dan over tot deze uitdrukking. Ik ben het brood des levens.
Jezus bedoelde, hij was diegene die het leven geeft en het leven onderhoudt. En hij legt ook uit hoe zondaren dat brood konden krijgen. En hij heeft het over komen tot hem. Wie tot mij komt. Niet wie komt en eet. Wie tot mij komt. Tot Jezus komen om in hem te kunnen geloven. En Jezus, hij maakt een prachtige belofte. Wie in mij gelooft en wie tot mij komt, zal geen honger hebben en geen dorst. Geestelijk gezien. Dat is een geestelijke betekenis wat Jezus voor oog had hier. Komen tot hem. Een mens komt, ja, die heeft niets anders behalve de zonde. Dus die moet tot Jezus komen. Kan niet anders. Er is geen alternatief. Nu de luisteraars, deze luisteraars, zij hadden Jezus niet aanvaard met een levend geloof. En dat hebben wij al gemerkt in vers 30. Ze vroegen hem om een teken. Heer, welk teken doet u dan op dat wij het zien en u geloven? Wat voor werk verricht u? Ze geloofden niet. Ze vroegen om een teken, zodat zij in hem konden geloven. Nou, u heeft ook zeker mensen gehoord die zoiets zeggen. Als God dit of dat zou doen, dan zou ik wel geloven. Je mag zeker ervan zijn, als de Heer dat toch zou doen, zou die mensen nog een excuus vinden om niet te geloven. Dat is de macht van de zonde, de macht van het ongeloof. Deze mensen vroegen een teken, maar ze zouden niet geloofd hebben als de Heer een teken gegeven had. En Jezus maakt het dan duidelijk dat zij verantwoordelijk waren voor hun daden en beslissingen, waaronder hun ongeloof. Ze hadden ervoor gekozen om niet in Jezus te geloven. Verantwoordelijkheid, de daden en beslissingen. Nu wil dat zeggen dat diegenen die de Heere Jezus aanvaarden door het geloof zichzelf kunnen ophemelen en loven voor deze daad? Wel, nee, absoluut niet. De redding is altijd door genade. Geloof is altijd het werk van de Heere in de ziel van een mens. Jezus bewaart het evenwicht hier. Hij legt het uit. De mens is verantwoordelijk, maar de Heer is ook soeverein. In vers 36, toen Jezus zegt, ik heb u gezegd dat u mij wel gezien hebt en toch gelooft u niet. Dat was hun eigen verantwoordelijkheid. De keuze die zij gemaakt hadden om hem te verwerpen. Zij waren verantwoordelijk daarvoor. De luisteraars moesten geloven. Dat was hun verantwoordelijkheid. Iedereen die het evangelie hoort, heeft de verantwoordelijkheid om het te geloven. 37 kregen wij andere kant van de zaak om alles in evenwicht te houden. Daar benadrukt Jezus de uitverkiezing en de soevereiniteit van God. Diegenen die geloven, hoe gebeurt dat? Geloof werd aan hen gegeven. Nu, de uitverkiezing is absoluut geen populaire leerstelling vanuit de Bijbel, wordt veel aangevallen. Ik zeg gewoon, de Heere Jezus had geen enkele moeite mee. Hij vertelt het gewoon zoals het is. Vers 37, alles wat de Vader mij geeft, zal tot mij komen. En
persoon kan niet behouden worden tenzij die tot Jezus komt. En die kan niet tot Jezus komen tenzij die aan Jezus gegeven wordt door de Vader. Dat is duidelijk. En een stukje verder vertelt de Heer Jezus, niemand kan tot mij komen tenzij de Vader die mij gezonden heeft hem trekt. Dat is evenwicht, er is verantwoordelijkheid van de mens om te geloven, er is een uitverkiezing door een soevereine God. En wij hier in deze zaal, wij zijn zeker intussen in twee groepen opgedeeld kunnen worden. Sommigen van u aanvaarden de Heer Jezus als uw persoonlijke Heer en Heiland. De Heer heeft u dat geloof in hem gegeven. En hij is voor u kostbaar. Hij is uw Heer en Heiland en redder. U vertrouwt daarop dat hij u op uw levenspad begeleidt. En er zijn anderen, om welke reden dan ook. U gelooft niet in de Heer Jezus. Nou, hoe komt dat? Dat kan misschien, weet u niet veel over hem? Misschien heeft u een idee, ja dat klopt, maar ik wil mijn eigen leven voeren. Ik wil op mijn eigen pad gaan. Ik weet het zelf beter. Dan heeft u een slechte ervaring gehad met een of andere christen of een of andere kerk. Dat gebeurt in het leven, dat is niet te ontkennen. Maar ik zeg u, dat neemt niets af van de boodschap. Dat de redding, dat het noodzakelijk is voor iedereen. Het is een boodschap die moet verkondigd worden aan iedereen. Waar staat u vanmorgen? Denkt u aan de nood van uw ziel. Ik weet dat u denkt aan de noden van uw lichaam. U eet iedere dag, vermoed ik, of vrijwel iedere dag. Op bepaalde uren van de dag. Ik weet, ja, u ademt, ja, lucht noodzakelijk voor uw lichaam. U drinkt iets, water, sap, thee, koffie, wat dan ook. U doet dat, u denkt aan uw lichaam, denk ook aan uw ziel. Uw ziel, belangrijkste deel van de mens. Mens, ziel met een lichaam, denk daaraan. Nu, Jezus sprak hier tot mensen, grotendeels, die niet geloofden in hem, die wilden hem niet aanvaarden. Er zijn zeker ook vragen hier voor gelovigen, als de Heere Jezus wel uw redder is, een persoonlijke heiland. Stel de vraag, bent u tevreden met hem en in hem? En als u tevreden bent met hem, wat hij is, wat hij voor u doet, zijn aanwezigheid, ja. Dan geloof het, maar uw getuigenis heeft kracht. Hier vanmorgen bijvoorbeeld, als u Heer en u bent blij om Heer te zijn en er is nergens anders waar u wilde liever zijn op dit ogenblik, dan heeft uw gebed kracht. Uw zingen komt uit het hart. U luisteren aandachtig naar het woord van God in de schriftlezing, in de verkondiging. Wat dan ook, u heeft interesse. Het verzadigt u. Dan heeft uw getuigenis kracht. Maar als u hier bent met een halve hart, u zou liefst ergens anders zijn, waar dan ook. Weet ik veel. Bij de wielrennen, bij de rommelmarkt of een voetbalwedstrijd. Liefst gaan boodschappen in de koolruit of waar dan ook. Als je hart ergens anders is, je gedachten, oh ja, je bent niet volledig toegericht op de Heer, dan heeft uw getuigenis minder kracht en misschien veel minder kracht. En dat maakt geen indruk op iemand. Op je buren, je ongelovige buren.
je ongelovige werkcollega's, je ongelovige medestudenten, ongelovige klanten als je in de zakenwereld bezig bent. Als je tevreden bent met hem, wat hij geeft, heeft uw getuigenis krachtig kracht. Nu, misschien is er iemand hier vanmorgen. Ik zie niet wat in uw hart is, de Heere weet dat. U kunt zelf een idee hebben, maar de Heere weet het nog beter dan u. Is er iemand hier zoekend of geïnteresseerd? Wel, ik ga nu afronden voor vanmorgen, maar een woord uit de psalmen. Psalm 34, vers 9. Ja, het heeft met smaken en proeven opnieuw te maken. Ik hoop dat niemand honger of dorst krijgt voor je lichaam, maar we gaan dat straks kunnen oplossen. Maar de oproep, proef en zie dat de Heere goed is. Of smaak en zie dat de Heere goed is in sommige vertalingen. Psalm 34, vers 9. Proef. In twee manieren om iets te weten over een soort voedsel. Je kunt alles weten over de ingrediënten en de samenstelling daarvan. En je kunt dat kunnen beschrijven en vertellen en doorgeven, jawel. Maar een andere manier is om het gewoon te proeven. Smaak tot u nemen. Proef en zie dat de Heere goed is. En er zal een dag komen, en ik richt mij nu op gelovigen opnieuw. De Heere Jezus is uw Heer en Heiland. En wel, we lezen in Openbaring, het laatste Bijbelboek. De verzadiging, dat komt zeker aan het einde. Het is prachtig als christenen nu kunnen verzadigd zijn, tevreden zijn met de Heer, blijdschap uitstralen, delen. Diegene wiens robe gewassen is in het bloed van Jezus, zij zullen geen honger of dorst meer hebben. Ook trouwens geen zonnesteek of enige hitte zal hen treffen. Dat is een woord in het seizoen, ja, denk ik. Die heeft ooit gezegd dat de Bijbel houden werd, dus je weet niet wat je zegt. Openbaring 7, vers 6. Maar zo zal het zijn aan het einde van de rit. Er zijn christenen onder ons. Misschien bent u op dit ogenblik niet tevreden met iets, met uw lot in het leven wat de Heer gegeven heeft. Om welke reden dan ook. Maar aan het einde van de rit zullen al Gods kinderen wel tevreden zijn. Geen honger, geen dorst meer. En andere dingen ook niet meer. Geen pijn en geen tranen. Zonnesteek, geen hitte. Ja. De Heere geeft ons alles wat we nodig hebben. En er is een Amerikaanse predikant, is nu met pensioen, maar hij schreef dit 20 jaar geleden of zo, denk ik intussen. God is het meest verheerlijkt als zijn volk hun hoogste vreugde in hem vinden. Ik zal het even opnieuw zeggen. God is het meest verheerlijkt als zijn kinderen een hoogste vreugde of een grootste vreugde in hem vinden. Tevreden bent met de Heer, ja. Waarom zoekt u naar iets anders? Waarom zoekt u plezier of doelen in de wereld? De Heer geeft ons alles wat we nodig hebben voor lichaam en ziel. Ook dat we straks prachtige gesprekken met elkaar kunnen hebben aan tafel als we samen eten en drinken. Laat ons ook aan onze ziel denken. Dat we ook geestelijk voedsel, geestelijk water tot ons, levend water tot ons mogen opnemen. De Heere Jezus is het
die zei, ik ben het brood des levens. Hij geeft het leven. Geboren in Bethlehem, dat betekent huis van brood of broodhuis. Later in zijn leven zei hij deze woorden, ik ben het brood des levens. Er is leven in hem. Leven voor wie tot hem komt. Er is geen honger en dorst meer voor diegenen die komen. Wel, hem zij de glorie nu en tot in alle eeuwigheid. Halleluja. Amen. Laat ons bidden. Heere Jezus, wij danken u voor deze woorden die u gesproken heeft. Ik ben het brood des levens. Er is leven in u. En wie tot u komt, zal nooit meer honger lijden. Heere, dat is een prachtig belofte. Heere, voor diegenen onder ons die uw kinderen reeds zijn. Heere, help ons om dagelijks van u onze voeding te nemen. Dat we met u mogen wandelen, dat wij gezond in onze ziel mogen zijn. Zowel ziel als lichaam. Heere, vul ons met uw woord, vul ons met uw geest. Help ons om tot u te komen in gebed. Dat wij verzadigd mogen zijn met u. Dat die vreugde, die blijdschap, die tevredenheid, dat het mag uitstralen ten goede van uw evangelie en onze getuigenis. Heere, voor diegenen die steeds vreemde zijn tegenover uw genade. Raak die zielen aan, o Heer. Met deze blijde boodschap, dat er een redder is. Iemand die zijn leven gaf om zondaren te redden. Wij vragen deze dingen om Jezus wil en uit genade. Amen.